Dit is een kort verhaaltje in het papiermens uit dit boek. En waar kan je dit boek vinden? Zet het woord waar in de comments en dan laat ik je weten waar je dit kan vinden. Ik ga deze voorlezen. Den coxina. Janet tabasha leche den weia. Eta quebra um par de cookie com chocolate e eta tira na den weia pananquenta. Agora tabasha um tiki de suco tambe den je e eta drai bom ture ingrediente nan com cuchara de palo. Su sopi de cookie ta caliente cava. Que mene ta klar. E que duna su popchi Anita un tiki de purbe. Abre boca e purba un tiki popchi Anita. Mama mes também purba e sopi de cookie com leche com Janet atraha. Hoe is je? Wat heb ik nou allemaal gelezen? De vertalingen in het Engels en Nederlands zijn in dit boekje te vinden. Like voor meer verhaaltjes na papiamento.